Dit is de woonkamer. Overal kun je omheen lopen eigenlijk straks. In het begin ging het heel snel met de fundering. Daarna was het wachten op het huis wat Casco geleverd werd. Als we dan doorlopen komen we in onze slaapkamer uit met aansluitend een badkamer. Hier komt de schuifdeur in. In de woonkamer er ook twee schuifdeuren. Die maak ik ook helemaal zelf. Zodat het altijd goed toegankelijk is en niet met deuren waar je mee zit. Mijn zoon die komt op de bovenverdieping. Daar heeft hij een slaapkamer, een woonkamer en een badkamer. Dus hij heeft een soort penthouse. Het meeste doe je zelf en je regelt alles zelf. En dat is gewoon heel leuk om te doen. Nou, het is nog steeds elke dag ga ik het naar mijn zin. Ik doe het gewoon helemaal zelf. Dat is juist het leuke ervan. Hij kan heel goed de dingen regelen en ik coördineer de dingen eromheen die nodig zijn. We doen het eigenlijk samen het grootste gedeelte, ja. Hout is ecologisch en het ademt en het straalt geen kou uit. Het is natuurlijk een natuurproduct, dus dat is natuurlijk een van die dingen wat een ecologisch huis van belang is. Wij hebben ook bedacht om levensbestendig te bouwen. Oftewel slaapkamer, badkamer beneden. Mocht het zo zijn dat er een slechte been wordt, dat je dan ook makkelijk nog overal kan komen. Als je dat doet en je kan het maken zoals je het hebben wil, ja, dan vind ik het fijnst huis wat je hebben kan. In mijn hoofd zit het al erin, ja. Een buurman die komt regelmatig helpen en die vindt het gewoon heel leuk om te zien hoe dat gaat. En onze zoon die helpt regelmatig mee. Van de week liep ik met de hond te wandelen met een ander stelletje mee en die beginnen erover van hey, dat huis dat apart, dat zwart met hout. Ik zei nou, dat ben ik aan het bouwen. Dat vonden ze geweldig. We zijn er super trots op. En blij dat we de stap gezet hebben.